soms kom je in situaties terecht dat je denkt, ik voel me hier niet helemaal veilig. Hè? Bijvoorbeeld 's avonds laat op straat of hierachter op de parkeerplaats van de Harbor Clubs, ook zo'n afgelegen plek. Dan denk je, hè, als het nodig is, waar is die panic button? Nou, die is er nu in de vorm van de app Expose. Het is een combinatie van livestreaming en veiligheid. Goedenavond, dames en heren. Wat fijn dat u allemaal een alibi heeft gevonden om hier vanavond aanwezig te zijn. De makers hebben mij 3/4 jaar geleden benaderd met het verhaal dat ze een revolutionaire uitvinding hadden gedaan. Ik was daar eerlijk gezegd uitermate sceptisch over. Mensen met revolutionaire uitvindingen die bestaan haast niet meer. Ik heb het product gezien en toen was ik eigenlijk meteen om. Ik dacht van ja, dit is inderdaad revolutionair. Ja, hoe werkt de Expose app? Eigenlijk heel simpel. Is er een situatie die live gestreamd moet worden? Je schudt met de telefoon, de app gaat open en je hebt 5 opties. De belangrijkste modus is de panic button. Als het echt mis is, foute boel, druk je die in, gaat de livestream meteen lopen, je GPS-locatie wordt doorgestuurd naar de nodige hulpinstanties. Hoe werkt dat schudden? Want mijn handtas schudt wel eens, ik fiets wel eens. Nou, wij hebben, dat is een goede vraag, de sensor die je nu op elke smartphone hebt, die hebben wij gekoppeld aan de gyroscoop. Dus als jij de telefoon in je broekzak hebt, kan die onmogelijk af. Dan heb je de standby modus. Hè? Soms loop je op straat, denk je, je komt jou tegen en denk je, wow! Ja. Maar die is toch heel aardig? Nou ja, goed, dat weet je op dat moment niet. Nee. Mocht diegene achter jou voorbij lopen en er is niks aan de hand, dan hang je op en dan zijn de beelden opgeslagen. Draait hij zich opeens om, wil hij je wel overvallen, maar jij hebt geen tijd meer om die panic button in te drukken, dan kijken jouw vrienden mee die de app ook gebruiken of die je van tevoren hebt ingesteld. En die kunnen dan nog de panic button voor jou indrukken. Nu moet ik er wel bij zeggen, de kracht van Expose is juist dat als het zo meteen een household name wordt, dat het juist daar dus af moet schrikken. Omdat die weten dat het wordt opgenomen, het wordt opgeslagen, de politie kijkt mee. Ja, dus in de toekomst gaan natuurlijk mensen roepen, ik heb Expose, Expose. Expose, die wordt geëxposed. En dan rennen mensen meteen weg. Hey Peter, klein minpuntje. De app is alleen nog voor Android beschikbaar, hè? Ja, jammer, hè? Ik heb zelf ook een iPhone, ja. Dus... Ik denk, ik ga nu veilig naar de parking met die app. Maar niet, wil jij me dan begeleiden tuurlijk, naar de parking? Tuurlijk. Goed, best veilig zo met jou naast. Ja, maar het is hier wel gevaarlijk met al die kuilen en plassen. Ja, dat is waar. Kijk je wel uit waar je loopt. En je hebt toch niet zo'n ruzie met iemand, hè, nog? Ik niet, hoor. Ik heb alleen maar vrienden. Oh, dat is goed. Oh, hier staat hij. Nou, dan ben je veilig. Dankjewel. Klein middenklassertje. Hè? Ja hoor, ja, ja. Je moet gewoon blijven. Ja. Hey, wel thuis. Oké, succes. Doei, Peter. Zo, ik zit weer veilig in mijn auto. Ik heb nog één klein dingetje. Vergeet je niet te abonneren op ons Bright YouTube-kanaal. En ben jij nou die 10.000ste abonnee, want daar gaan we voor, dan win jij mooie prijzen.